vragen. In het tweede debat in de serie Stemmingmakerij in Café België stonden de thema's duurzaamheid, kunst en cultuur en wijkcentra op het programma. Vier lijsttrekkers mochten in 1 minuut hun programma pitchen en werden aan de tand gevoeld, zowel persoonlijk als qua drijfveren in de politiek. GroenLinks staat voor een sociaal en duurzaam Almelo. En wij willen een stad waar iedereen kan en mag meedoen in de samenleving. We willen graag dat Almelo geen energie verspilt, maar juist energie opwekt. Het motto van Almelo Centraal is deugen, dienen en durven. Deugen betekent dat een overheid die deugt. En daar gaan wij ons hart voor maken. Als de gemeente bomen kapt, dat betekent, en er zijn een zware procedure die lopen, dat betekent dat deugt niet. Dienen betekent dat wij er echt zijn voor de mensen die hier in Almelo zijn. Daarna gingen de partijen in wisselende samenstellingen in debat over wijkcentra, kunst en cultuur. Prikkelende vraag, moet de gemeente blijven betalen voor het theaterhotel? Het publiek in Café België kon daarna nader kennis maken met Arjan de Vries van de Partij van de Arbeid en Jeroen Wiertz van D66. Arjan de Vries, waarom op deze manier?
Nou, de meeste mensen die hier zitten, die hebben al lang hun keus bepaald. En ik zag net al, en ook al bij de eerdere aflevering, dat er ontzettend gewauweld wordt door zo'n pitch heen. Dus ik denk, ik doe het op deze manier. Misschien heb ik aandacht. Nou ja, het heeft indruk gemaakt, want het is hier redelijk stil. Volgens mij is het vanavond nog niet zo stil geweest. Graag jullie aandacht voor Jeroen Wiertz. Ga je gang, jouw minuut gaat nu in. Dankjewel. Het gaat op heel veel punten goed met Almelo. En we krijgen weer een mooie binnenstad. Er is steeds meer werk. Maar het gaat niet met iedereen goed. En daar moeten we ook oog voor hebben. Duurzaamheid was het laatste thema waar Hans Buitenweg, GroenLinks, Eugène van Mierlo, CDA, Gesina van de Ven, SP, Alex Korte van de Minima-partij en Jeroen Wiertz, D66, over in debat gingen. Aan de orde kwamen de stellingen: Almelo moet investeren in een park met zonnepanelen. De gemeente moet meewerken aan plaatsing van een windmolen. En een gasloze woning is voor iedereen niet financieel haalbaar. Een bomvol België waar niet alleen de politiek een prominente plek in de aandacht had. Wij hebben hier een middag waarop we met z'n allen hele mooie liedjes gaan zingen. Wat wij met elkaar gemeen hebben, dat is dat wij hier Nederlands willen leren. En wij op school leren Nederlands op allerlei verschillende manieren. Met boeken, met koptelefoons, met proefwerken, maar ook met muziek. Ja, wij werken hier met kinderen uit allerlei nationaliteiten en culturen. Vluchtelingen vaak. En ze zijn allemaal uit allerlei windstreken zijn ze hier gekomen. En wat ons bindt, dat is dat we hier de Nederlandse taal willen leren. En bij mij mogen ze de Nederlandse taal leren door te zingen. Door te zingen en vooral coupletten en refreinen te zingen, dan slijt de taal eigenlijk in. Je oefent al zingend de Nederlandse taal. Het wordt een soort van ingeslepen, ja. Wij hebben hier bij onze leerlingen dus vluchtelingen, maar er zijn ook kinderen van expats. Bijvoorbeeld mensen uit, eigenlijk uit allerlei landen. Zowel Oost-Europa als Zuid-Amerika, China, noem maar op. En dat geldt ook voor de mensen uit Almelo die hier te gast komen vanmiddag. Dat zijn ook voor een deel vluchtelingen en voor een deel expats. Ik vind dat school echt heel leuk. En ik vind, ik hoop dat nog een keer om te doen. En ik vind Nederland is echt best. Ik ben samen gek op jou. Ik ben samen gek op jou.
Het is helemaal. Wel mooi dat wij hier weer mogen zijn om de sleutel op te halen. Voor de 17e keer is het dit. Dus voor de derde keer in het nieuwe stadhuis. Geweldig mooi stadhuis. Kroontrekkers en CV Noord-Proost, ook welkom. Mooi dat jullie er bent. Zag de gelinkthuis in optocht in Antwerpen. Ik heb het gezien. Super. Prins Barry, ik heb gelezen dat u als kerstverse prins uw entree in de residentie maakt op een crossmotor. Van achteruit de zaal naar voren te rijden. Dat komt me wel bekend voor, ook de vorige prins, heb ik begrepen, verplaatste zich bij voorkeur op een motorfiets. Maar bij u zat het stemte er al vroeg in, heb ik ook begrepen. Ja. Dankjewel. Wat kunnen wij en wat mogen wij van de politiek verwachten? Bestuurslid Jan Wever van het Humanistisch Verbond Kring Oost behandelde in het Denkerscafé zaterdagmiddag een aantal vragen die bij vele kiezers wel eens zullen opkomen. Zijn doorwrochte betoog begon bij de piramide van Maslow, de basisbehoefte van de mens. En de inhoud van mijn verhaal, dat is deze opzomming geworden. Waarvoor bedrijven wij politiek? Wat zijn de levensbehoeften van een mens die ergens woont? En daarbij ben ik te raden gegaan bij een zeker meneer Maslow, een socioloog die dat uitgebreid beschreven heeft. Het is... Waarnemend voorzitter Ab Gietelink las een brief aan de vaste Kamercommissie voor Buitenlandse Zaken voor. Geachte commissie, het voornemen van president Trump om kleinere kernwapens toe te voegen aan het arsenaal vergroot in ernstige mate de kans op een niet meer te beheersen nucleair conflict met rampzalige gevolgen. Ik verzoek u te bevorderen dat regering en parlement van NAVO-bondgenoot dit plan in krachtige bewoordingen afwijzen. Wat verwacht u van de politiek? Dat ze menselijk zijn. Dat ze menselijk zijn en dat ze opkomen voor alle mensen en niet voor alleen bepaalde lagen in de bevolking en niet alleen voor bepaalde groepen in de bevolking. En dat ze niet kleven aan het plus, maar dat ze bereid zijn af te treden wanneer er te veel kritiek is. Wat is uw ervaring in deze verkiezingstijd? Niet direct veel, want ik ben eigenlijk een buitenstaander, maar ik beschouw het dus wel als medeburger. En dan zie ik dat mensen heel vaak tegen elkaar praten, maar niet met elkaar praten. En we kunnen alleen maar samen wat doen en niet dat één alle wijsheid in pacht heeft. Ik vind dat de politiek en het reilen en zeilen in de stad net zoiets is als een ketting. De kracht van de ketting wordt bepaald door de zwakste schakel. En de kracht van de politiek en van de hele gemeentelijke samenhang wordt bepaald door de zwakste schakel in die samenhang. En daar moeten we oog voor hebben. En daarin zijn we allemaal mensen met onze fouten en gebreken en met onze ideeën. Maar kunnen het alleen maar oplossen door het samen met elkaar te doen. Toon Tellegen is arts en dichter. Uit het oog is als muurgedicht van zijn hand aangebracht op de zogenaamde hinnerlocatie aan het Schokland. Als je niet zeker weet of je van iemand houdt, ga de stad in. Loop door een drukke winkelstraat, kijk in alle etalages en denk aan haar. Als je plotseling niet meer weet hoe zij eruit ziet,
als je je gedachten afpeinigt en zelfs zeker weet dat je haar niet zult herkennen als je haar tegenkomt daar midden op straat, terwijl zij vertwijfeld naar je zwaait, dan houd je van haar. Mogen aankondigen. Een warm applaus. Erik Taylor! Ja.
leaves of Maybelline eyes will soon be gone. I'm gonna close them tight and forget my memory of your face. I'm gonna close my eyes, I'm gonna forget your old face. I'm gonna take my little Sunday school Bible, white leather book full of blue-eyed Jews, and I'm taking my saddle and I'm taking my bride. Just some place
Where the